Mag ik hem even voor die starten? Ja, graag. Ja? Als je wat op doet. Dit is een Horex Regina, een 400cc 1-cilinder. Deze motor heb ik gekocht in 1969. Toen was ik 18 en ik was bijna 19 en toen heb ik mijn rijbewijs hier op helle. Ja, ik ben nu 62, dus ik heb eigenlijk hoe lang ik hem al heb. Ik vind motors, ik vind het schitterend en vooral dikke inpitters, 1-cilinders met een lekkere ferme klapper uit. Dat vind ik machtig mooi. En op een gegeven moment kreeg je een zoon. Ja, Jannik is eigenlijk opgegroeid met motorfietsen, met het geluid van deze machines. Ja, en toen er een hier of hij was 4 jaar hier, toen hield hij zijn eerste motorke. Een Piwi. En ja, daar is mij begonnen. Hij was 5, toen reed hij zijn eerste KNV-wedstrijd en hij is nu 26. Dus hij reed al 21 hier. Sun hits like a bullet of fate, and then suddenly I'm wide awake. Fake bliss, our apologies made, was an enemy with no escape. My hands are tied, but now I'm mine to grab onto desire and run away. These will be the years. These will be the years. The lights will all appear. These will be the years. Toen ik weer Nederlands kampioen werd in de 60cc. En toen tron hij naar de Special. De motor zonder rem. Nou ja, 124cc. Toen ik Nederlands kampioen werd. Toen tron hij de 400. Direct bij Nationaal het eerste hier Nederlands kampioen. En toen tron hij de senioren. En ik ben mij 16 ik me gekwalificeerd voor het WK langbaan-cyclus. En mijn eerste EK-finale erin. En nou ja, 10 jaar later ben je Europees kampioen. Ja. Dat is het een beetje. Ja. Onvoorstelbaar. Nou ja, het is wel heel, voor mij, ik vind het heel bijzonder. Voor mezelf. Ik heb er stapt een hoop tijd en energie in. Een hoop mensen die mij financieel en mijn andere dingen al leren ondersteunen. Monteur en die altijd meegeeft. Dus ja, dan is het wel mooi. Ja, je zo'n succes behalen. Ja. In het hele leven eigenlijk wat in teken van de motorsport? Ja, in principe wel. Van al jongs af aan, nou ja, vroeger al met mijn crossfiets kan het omsleutelen en zo langzamerhand wat steeds meer bij de motors belutsen. Je zit er geen remmen op? Er zitten geen remmen op, nee. Nee, dat is dat wel. Er zit geen skief op, niks. Alleen nog een koppelingshendeltje. En je moet er wat driften door de bocht. Maar is dat levensgevaarlijk? Ja, maar als je net goed uitziet en bedoelstekken is ook levensgevaarlijk. Dus wat is levensgevaarlijk? Ik ben erin opgegroeid, ben er maar ingegroeid en ik weet net beter. En ik denk dat er een rem op zou zitten, dan zoek ik hem dan niet gebroken. Dus dat heb ik niet zin. Stoel praat net? Ja, zeker wel. Ik praat maar met elke baansporter die zei van remmen, ja, dat is eigenlijk niet nodig. De rem is de auto, dat is de motor dwars is in principe.